In deze uitzending van Venray van Toen besteden we aandacht aan amateurkunstschilder Johan Jeuke. Deze oud-Venraynaar woonde aan de Langstraat en was van huis uit eigenlijk kleermaker en coupeur. Toen hij na de Tweede Wereldoorlog verhuisde naar Amsterdam, ontpopte hij zich langzaam maar zeker tot een plezierschilder. In zijn atelier aldaar schilderde hij ruim 120 schilderijen over oud-Venray. Kijkt u mee naar een portret van Venray's bekendste, hoe zullen we hem noemen? Kunst, zondags of toch plezierschilder? Johan Jeuke. Johan Jeuke werd geboren in de Schalstraat op 22 mei 1909. En 1915 verhuisde de familie naar de Grote Straat en daar groeide Johan op en bracht hij zijn jeugd door. Zelf zit hij ervan. Want daar ben ik eigenlijk opgegroeid, want daar heb ik toch ook wel veel herinneringen aan. Wij waren toen jongens, nou laten we zeggen 7, 8 jaar misschien, of misschien nog jonger, dat weet ik niet. Maar wij hebben daar toneel gespeeld, wij hebben daar hele oorlogen gevoerd. Op dat plekje, de wc was nog buiten, ja. En daarboven hadden we een doevenkaai. Daar was nog een verkenstal. We hadden daar een rekstok staan met ringen. En dan hadden daar de kleermakerij. Nou, en dat was dan de rekstok was de grens. En dan boven die verkenskaai, daar was een soort schelf. En dat werd met oude baalzek werd dat dichtgemaakt en er werden schietgaten in gemaakt. En dan kwam de smokkelhandel. Dat moest dan nog ging dat vuur daar hopen. Nou, zou echt, daar kan geen film gedraaid worden die dat zo echt, dat wil zeggen, wij zagen het echt. In Lunchroom Verheugen leerde hij zijn vrouw kennen, waarmee hij in 1933 trouwde en ging wonen op Grote Straat nummer 24B, daar waar nou de Jongshop gevestigd is. In 1934 verhuisde hij naar het huis met de trapjes op de Langstraat, waar hij tot 1947 woonde. Dan, in 1947, vertrekt hij naar Amsterdam om het snijersvak weer uit te oefenen. Hier begon hij bij toeval weer te schilderen. Zijn onderwerpen zijn veelal zijn jeugd in Venray, en zoals veel van ons het nog grotendeels gekend hebben. Want nou ben ik een beetje over die top heen, dus ik schilder lang zoveel niet meer als ik gedaan heb. Nee, ik ga s'avonds naar de eter en zeg, wat is er nou aan de hand? Ik wil of het klaar moet en dat kon ik niet wagen. Ik ging tot 9 uur door s'avonds, want dan had ik er gewoon zin in. Ik doe meer aan de muziek op het oog. Dus in de namiddag ga ik schilderen tot 4, 5 uur en dan ga ik mijn wandeling maken. Maar dan ga ik nog wel eens om 7 uur terug, half 7. Ja, en dan tot 8 uur, tot de nieuwsbericht. Maar ja, dan heb ik een dag. Ik begin 's middags met wat yoga. Dan ga ik muziek maken. Dan eten we en dan ga ik schilderen. Dus dat is een fulltime dag. Het eerste schilderijke, gemaakt met vetprietjes van de kleine jongen, bedoeld als plattegrond voor het poten van Tulpenbul in zijn hufje achter het huis.
Daarna ontstonden voor en na de karakteristieke pletsjes van Venray, de oude grote merend van voor 1935 met zijn echte pomp, de oude kastanjeboom en het hert. De gefantaseerde werkelijkse merend op maandag met Venraadse zakenlui en mensen die vanuit hun kraam hun negotie aan de man of vrouw proberen te slieten. Sint-Oeike kreeg gedurig bezoek van allerlei soorten mensen, waaronder ook de pensionairen van Jeruzalem. Zij mogen, onder begeleiding van een paar meers, ook het kapelleke bezoeken. Van daaruit hadden indertijd een mooi gezicht op Venray, omdat het kapelleke op een klef lei. Je hebt nog denne pizzas daaronder aan de zuur. Je hebt nog denne pizzas daaronder aan de zuur. Schutterijfeest op het oud valkterrein aan de Luntseweg, achter de Paterskerk. Van wiet uit de omtrek kwamen de schutterijen en de gildes bijeen om uit te maken wie het beste, het schoonste, het mooiste en het grootste was. Daar rondom hen weer een soort van kermis gehouden. Om te kunnen schetsen moesten wel wat over hebben. Is lei op zijn minst een 3 kwartier lopen van de deur op af en aan een fiets kredden en hadden dus ook niet. Der binnenweg met kersporen die stief bevroren worden schavelde je naar het vlak water. Kunstschetsen hadden nooit gezien alleen deurlopers en zwaaiers. Voordat je even een beetje kon schetsen wist wel waar uw startbordje zat. Maar jen wat doe je dat soms weer als je op uw badse vielt. Maar even zo goed ging de zanderendaags weer terug, ben schik hadden, al waar het mij ook beestig koud. En als je dan weer naar huis liep, dan ook de vuurpijn, hadden stief bien en honger als een peert. Hadden daarbij nog de pech dat de snee onder de klumpen plekte en dat je al een paar keer haar enkelde, dan ging de lol schoon over. Alleen de wagens zien dat die nog stinken. De perdengeutel en nog afgedaan. Maar eens per jaar nog met de boeren brullen. Ik ben weer extra voor naar Venray geweest om dat mee te maken en daarna heb ik dat schilderij gemaakt. Maar dat is een samenraapsel van alles wat er op de dag gebeurd is. Want die situatie was daar niet zo, want zij kwamen thuis uit, maar
Maar ik heb daar foto's gemaakt, ik heb dat allemaal beleefd. En toen ben ik van al die dingen die ik had dia's. En toen heb ik daar de leukste dingen uitgenomen en daar heb ik een schilderij van gemaakt. Ik heb er 2 gemaakt. Hier zit ook bij die reproducties van het Witte Huis. Maar dat was erg mooi. Dat vond ik mooi van kleur, vond ik erg vrolijk. Maar nou wil ik toch nog hier maken, want ik heb er eigenlijk zelf geen. Geef mee maar van een Belse knol, de echte perdeloot. Al in de wagen zien er die nog stinken, de perdenkeutel en nou afgedaan. Maar eens per jaar nog met de boeren brullen, dan kunt je in de perdepoep gaan staan. Maar eens per jaar nog met de boeren brullen, dan kunt je in de perdepoep gaan staan. Toen Johan Jeuken een kleine maand oud was, rolde voor de eerste keer de paardentram van het dorp naar de statie en terug. 17 jaar lang zou dat volgehouden werden, dag in dag uit. Door weer en wind, in hetst en kelt, trok het paard zich soms uit de nood, als er wat meer volk plaats had genomen en er niet meer genoeg plek overbleef om allemaal te zitten. In een stief half uurtje snuide de tram naar de statie of weer terug. Mij duurde het een stukje langer als de snotjongen aan het voeperen gingen en de wagen van de grond hefte. Of als er in een steen de raaier uit de rails liet lopen. Geproefd nog de naalden tijd. Toen alles nog bij het alde waar. Toen er nog kinderkepjes en pershuip in de grote straat len. Niemens hij nog veel hast en toch kwamen de mensen op tijd. Maar dan wel zonder strippenkaart. Wat de zeven landen op een korte sleur. Tjoeke, tjoeke, tjoek, beetje voor beetje, tjoeke, tjoeke, tjoek. Zorgde nog steentje, tjoeke, tjoeke, tjoek. Ver een mooie naar de statie toe. Wat wonen die baggen en kirkjes nog schoon, zo roos en zo lief snoetjes. Hier wat anders als die kameleuters van Verkes, die vetgemest moesten werden, bij de mensen thuis, of die bieren en zeugen die op de boerderij thuis huurden. Van wiet werden de baggen aangevoerd, in grote rieten manden, op een slagkar of gewoon op een kroonwagen. Het rook naar Verkes en strooi. En een leven dat die dingen mieken. Ze kwekten alles bij elkaar, als ze vastgevat en uit de maand gehuft wieren. Als er een kirke of een bag aan zijn stutten trok en er tussenuit veemde, liepen de jongen erachteraan om hem te vangen en schiens wel een essence als vindersloon te incasseren. Met handjeklap werd er gehandeld en verhandeld, en als het een goeie waar geweest voor de knip, werd er nog gauw en opgevat in een of ander café.
die ons eigenlijk het woord hebben gegeven van de schuld, dat wij dan onze schuld vergeven. En leidt ons niet in beproeving, maar los ons van het kwade. Amen. De maandag, dinsdag en woensdag voor Sieren Hemelvaart worden de kruisdag. In alle vroeg trok dan een processie vanuit de grote kerk door de Venraadse velden, ieders keer een andere route. De litanij van alle heiligen weer gezongen en heel wat rozekrans weer door gebed voor de vruchten van de aard. Soms mooi weer, soms kwad weer, maar altijd koud, trok de met als een echte gelovige mens. Er waren mensen die meer in het ventwater geloofden als in de kunstmest, maar nou heeft de kunstmest het gewonnen. Sancta Mattei, Sancta Filippo, In de meimaand zagen ze komen, de peiers uit de meierij op ter bijvaart naar Kevelaar. Volgens men zei, sommigen met een ert in de klump, een extra boete te doen. Onderwegens sliepen zij in een of ander logement. Er eten hadden ze in een rode tesnusik, den ze als pomel bij zich droegen. De west blijken bij de Poterschool. En dan maar hopen dat er geen hond of ander beest met zijn smerige puut overheen ballerde, want dan moest er op nijd gespuuld worden. Dolf het Vetterke, als straatveger van de gemeente, bij de pisbak op de doom van het Henseniusplein en de Schoolstraat. Dolf woonde in den Draal en was een bekend dorpsfiguur. Hij had een mooie witte baard en het flesje met waggelwater was zijn beste kameraad. Hij vormde ook duk het sluitstuk van de processie. Dit schilderij, kunstzinnig is het niks werd, maar voor ons is dit schilderij weer. Wij hebben elkaar een beetje leren kennen door de turnclub. Dus dit is echt voor ons een herinnering en een verbinding met onze jeugdjaren. Dus daarom vind ik dit schilderij erg verwerend. Wat een belevenis was het als de eerste kermiswagens arriveerden. In Oostrum aan de statie kwamen de wagens aan van Jan Vier. De kinderen hielden de wagens af en de ganse weg weer er hard met gelopen. Gerokt den hette smeerolie, den kolendamp, gehuurde de fluit van de stoomcarousel en gezag de wagen alweer zitten. Mensen, kom eens kijken, Jan Toep den het wat nees. De dorpsomroeper, den op bepaalde punten in het dorp belangrijk nees bekend maakte. Met een bel wierden de mensen bijeengetrommeld. Hier nog het oud postkantoor.
dat zo nodig tegen de vlakt mos. Het is eeuwig zeund dat dat kost gebeuren. Wat klonk dat mooi op een zomerse avond. De fanfare en later de hermenij gaven uitvoering op de kiosk. Hier het Henseniusplein. Al ging het er wel eens neven, speulen dunze. Er werd niet alleen muziek gemaakt en gelusterd, maar ook flink gekruisjast, getoept en een borrel geproefd en een sigaar gesmokt bij Koenders, Kems of Hoed. De klein jongen mogen wat later opblijven, wat ze eigenlijk veel mooier vonden als de muziek op de kiosk. Echt stukje ver. Ja, het zal nooit meer terugkomen. En het is ook niet meer te reproduceren anders. Van Den Hoek, in verdomd geen foto's. Waar ik mijn dingen een beetje opgedaan heb, ik had een foto van de inhuldiging van de nieuwe Hensenius. En helemaal boven in het huisje, daar staat nog net die Leeuwstraat, dus toch had ik een beetje half haast staan. Maar die is al niet meer zoals ik hem nog schilderd, want daar is dat huis al, waar Frans Bekker staat, die pomp nog staat, dat is al volgebouwd. Tij Wintels is al helemaal verbouwd. Dat huis van Wim, dat heb ik dan nog een beetje bijgetrokken. Maar daar loop ik eigenlijk wel een jaar met rond met dat politieke uurtje. En dan in één keer komt het. Afgezien van de kruisprocessie en de processies naar Oostrum hadden nog 2 keer meer een processie in het jaar. Dit was de sacramentsprocessie en de grote processie met de kermis. De sacramentsprocessie duurde langer, want dan hadden 2 ruistaltoren. 1 op het Henseniusplein en het tweede bij het Heilig Hartbeeld aan de Paterskoel. Het ruistaltaar bij de koel werd alleen met de grote processie gebruikt. Daar weer een kort lof gehouden en na het tantum ergo met de zegening ging de weer. Alle huis waar de processie neven kwam, waren versierd en een Heilig Hartbeeld stond dan voor de raam, in het portiek of in het deurschat. Een mooi kledje over een tuffelke gedrapeerd, het beeld erop en rondom bloemen en kersen die eigenlijk moesten branden, maar was altijd uitgeweid worden. Het midden van de straat weer met een gieter nat gemaakt, waarover dan strooisel van bloemen en bladjes gestrooid werden. Mooi verdeeld naar geslacht, leeftijd, werkzaamheden, inkomen, vereniging en andere indelingen, liep de met, ivrig biddend en luisterend naar de processiemars van de hermenij. Voorafgegaan door de broedjes kwam het allerheiligste in de monstrans, onder den hemel, den door 4 man gedragen weer. Rondom den hemel liepen de flambouwdragers, die meestal een streuntje meer won als de rest van het volk. De processie werd gesloten door de schutterijen en de politie.
En Obade van de Kinder in 1938 bij gelegenheid van het 40-jarig regeringsjubileum van de koningin. Meer dan 250 personen zien op dit schilderij afgebeeld, waaronder burgemeester Jansen, Deke Thiele, meester Van Heister van het knapenkoor, zuster Christine van de bewaarschool en Welting, dirigent van de Hermenij. Meesters hadden vroeger duk een eigen methode om de schooljongen zeeg te krijgen. Op dit schilderij zien een paar van deze voorbeelden te zien. Wie er rennen vervelend, dan hongde hem een stuk boven de grond en in een stok. Als je het mu wier, kwam hij vanzelf naar beneden. Had hij inkt geknoeid, kost hem ook oplekken. Had hij ooit sneven het padje gepist, dan moest hij met de been wiet uit de ren gaan zitten. Dan werd er water tussen geschud dat je uit moest vegen, zonder er met de hand en vuur aan te komen. Dat lukte ook nooit en dan werd er doorheen getrokken. Oude boeien van oude box, zeiknat. In augustus 1914 werden de verlofgangers opgeroepen. De jaren die ze thuis doorgebracht hadden, worden niet in hun uniform gaan zitten, want het piesduks van geen kanten meer. Met touwkes en snurkes weer het bijeen gehouden. Op het Henseniusplein voor de gouden lauw werden getrapt en afscheid genomen om de vaderlandse plicht te gaan vervullen. Dat is ook het idee eigenlijk, ja, ik kreeg al het idee als ik een boek blader, of ik lees iets over de oorlog of zo wat, of er wordt gepraat over de mobilisatie, en dan in één keer denk ik, dat zou ik nog een schilderij kunnen maken. Misschien duizenden onderwerpen, maar elk onderwerp is nog geen schilderij. Een vrije weergave van een zwarte bladzij uit de Tweede Wereldoorlog. Het is de voorstelling van de brand en de verwoesting van de Grote Kerk, de Hofstraat en Jeruzalem, die op 14 oktober gebombardeerd werden. Het eerste deel van de Grote Straat ziet er nog gief uit, maar wie erop waren toen al in een puinhoop. Een paar dagen later werd de toren opgeblazen. Opgericht in 1928 begon dit orkestje met 8 man die ieders een paar instrumenten konden bespelen.
Later werd het orkest uitgebreid met meer muzikanten en een mannenkwartet. Op dit schilderij staan onder meer Johan Juyke, Antoon Juyke, Frans van Bergen, Huubke Verstralen en Verstraete. Dan gaan we weer met Ties van Rooij, Albert Muis, Tjeu Arts, Sjaak Dinjes, Louis Kuisters en Jo Kuisters. En als laatste groepje volgt dan nog Louis Kuisters, Johan Verhoeven, Haar Zwaghoven, Jo Mauer en Huub Kuisters. In deze omgeving en Wieterbute werden ze gevraagd. Je kunt deze groep beschouwen als de voorlopers van de Boer Blaaskapel. Ik zie een oude veerman, ik werk hier veel met een droom. Ik zie een oude schreeuwen en hij mijn eigen oor. Als neer zie ik geboren, als neer werd ik mijn broer. Als Johan Juyke aan het werk in zijn eigen atelier omtrent 1950 in Amsterdam. Op dit schilderij zien de zaken weergegeven zoals ze van als hergebruikt en toegepast werden en ook wonen. Modeplaten uit Frankrijk, riefeltjes stof en tutjes op de grond, sigarettenstumpjes neven het maatboekje en een geregen jas op de paspop. Alles handwerk en met liefde voor het vak gemaakt. Ik zie een oude veerman, ik werk hier veel met een lood. Ik zie een oude schreeuwen en hij mijn eigen nood. Als neer zie ik geboren, als neer werd ik niet groen. Als neer heb ik gedaan, als neer wil ik het doen. Van de snijerswerkplaats naar het schildersatelier. Hier kwam de fantasie en werkelijkheid tot leven op het schilderslinnen en andere materialen. Hier ontstonden er meer dan 120 schilderijen van Alt-Venray en omgeving. Van de Schoolstraat wies de Hofstraat. Van de Kruisen wies de Statie. Van de Ballonzuil wies het Trans Cedron. Van het Bosserveld wies de Buus. In zijn atelier schilderde hij voor zijn eigen plezier en voor dat van anderen. Johan Juyke, de plezierschilder. In ons oor zie ik thuis, in de eerste minuut.